Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De volgende wedstrijd van Cambuur zit alweer op het programma. Ze spelen er treien in zo'n dagen. Top Oswaard woon, er was league in Ajax en nu staat Jong FC Utrecht op het programma. Het is nu op dit moment snijden. Dat is de tweede dag na de wedstrijd. Het is de dag van de pijntjes, zat de trainer van Cambuur altijd zei. Nou ja, maar Sreegi, binnen er pijntjes. Ik denk het wel, hè, Henk de Jong? Ja, die ben er nog wel. Maar ja, de dag na de pijntjes, dan is ik weer, ben ik weer fit. De tweede dag is eigenlijk de hersteldag. Dan komen die pijntjes ik wat meer. De eerste dag erin stuurt en dan wat masseren. En de tweede dag is eigenlijk dan de rustdag. Alleen die hebben we nog even in een week 2 keer net. Dus ja, dat is even passen meten. Laten we eens even zien wat ik op het veld miste. McIntosh voor een gedeelte. Brei, Benzin kwam in de gang, die zei ja dat werd hem dus net. Ik heb ben er het enkel klapt. We missen Muren bijgelicht. Kist er iets van zeggen hoe het maar die jongens is? Ja, dat missen we. Maar morgen even zien. Ik mat even nou wat ze keert nou hoe het komt. Mikey Brei mag wel even voor komen. Mijn eigen broer zei wat was er met Brei? Of het weer met Brei? En ja, ik zei jongen, die jongen moest die wedstrijd uitspelen zijn eigen, maar die hier zijn dikke poort. Dus dat had ik nog wel goed in. Dus dat ik wel karaktermannetje, maar die kon even net in zijn spel komen daar terug. En dat we eigenlijk, we moesten wisselen. We konden niet wisselen om iets beter te maken. We moesten wissels maken om mensen fit te houden. Nou ja, klaar, dat is nog even zo vier. En zo maken we morgen niks zien. Dus er zullen een aantal jongens net mij dan kennen. Nee, maar er zit vraagtekens op en dat wacht morgen al. Jacobs ben ik nog vergeten, maar Jamie Jacobs is echt zo'n twijfelgeval. Maar goed, er staan er wel alven. Doke Smit docht echt net mooi. Daar mag ik een oplossing voor vinden. Ja, daar ben ik goed nadenken hoe we dat doen. Maar zo dat had ik bij mijn orenposities te maken. Dus het is nog even een heel kwart dag. En normaal ben ik altijd hier misschien en zie iedereen. Maar ik maak zelf ook nog even goed aan de scherm. Morgen weet ik precies hoe we het aan kennen. Duidelijk is dat er een aantal spelers dus net spelen kunnen. Doke Smit, omdat hij schorst is. Maar ook Michael Brei kan het spelen. Te zwieren, ankelblessure. En Sambisa, natuurlijk. Ook hij voelt ook uit met een ankelblessure. En hij zal net spelen kunnen. Zijn vervanger is, logischerwijs, de man die het heel dicht in dat basisplakje onder zit. Alex Bangura. Hij mag weer eens. Ja, ik mag weer, zeker. Nee. Eergisteren meer dan een helft gespeeld. En dit keer in de basis. Ja, je hangt er wat achter, hè? Je hangt wat aan die wagen, hè? Ja, precies. Een paar keer invallen. En dan nu een keer in de basis staan. Dus ja, wat je zegt, ja, je zit er wel dicht tegenaan, dat voel ik zelf ook. En ik probeer nu gewoon de lijn door te trekken. Maar kun je dat vasthouden? Want je weet, als Sambisa fit is, ja, dan is de kans wel heel groot dat hij speelt en jij niet. Die motivatie, daar gaat het om. Kun je dat opbrengen? Ja, zeker. Ja, omdat je er zo dichtbij bent. Ja, precies, zeker. Het is lastig natuurlijk, je wilt altijd spelen. En ja, Sambisa is gewoon een hele goede concurrent. En dan probeer je gewoon van jezelf gewoon het uiterste te vragen. En ja, elke dag gewoon jezelf te laten zien. Nou is het in de trainingen of wedstrijden natuurlijk. Probeer je er wel gewoon te laten zien van hé trainer, ik sta er wel. Ik ben er ook nog, zeker. En hij zit in de basis. Bangura op de rechterkant in de verdediging. Antonia, dat is opmerkelijk, die onvaller in verdedigend opzicht. En voorin Dodeman, Muren en Calon Molle. Orad Mangoen, die het ex-speelt en Hoedemakers farmeert het middenveld. En uiteraard op de goal Sonny Stevens. En die heeft altijd een belangrijke rol als het gaat om Cambuur. Dat op Zoudenbalg in Utrecht wel de dominante ploeg wie. Maar toch even Tasja moest goed. Hier een enorme kans ontstaat voor FC Utrecht. Het is Jerry Hilterman die de schot loslid. Het is de keeper van Cambuur. Ik zei het al, hij heeft altijd een belangrijke rol. Sonny Stevens die te verzorgen dat die bal er net in gaat. Prima redding. En daarmee voorkomt Cambuur een F te staan in Jong FC Utrecht. Het is Cambuur dat de dominerende ploeg is. Dit is Orad Mangoen. Een beetje restiger in de afwerking. En dan hier de middenvelder van Cambuur scoren kunnen. De beweging is oké. Het draaien en maar het vizier zit justisch te heeg. En zo blijft het 0-0. Is Cambuur de dominerende ploeg. Is het FC Utrecht dat er zo nou en dan gevaarlijk uitkomen kan op snelheid. En is het hier Dodeman die het duel lieke te verliezen van Mokono. Maar die gaat terug het ankel en dan kan Antonia oppakken en de bal alsnog bij Dodeman brengen. Die mikt hem werkelijk fabelachtig mooi op de hollen van Robin Mollin.
die brengt hem bij Orad Mangoen. Die zit eigenlijk op goal, maar het is een misleide schot en dan zit er Muren voor zijn 24e doelpunt. En op slag van rechts komt Cambuur op een 1-0 vastsprong tegen Jong FC Utrecht. Een verzinnen vastsprong en zelfs een vastsprong op een prachtig moment. Want zag je lekker het skoft in. Heerlijk in dat kopbaltje van Molen. Met Orad Mangoen echt van doel is om op goal te schieten, maar dat misleerde dus eigenlijk. En zo is het 1-0 voor Cambuur. En dan weet je dat je toch een hele goede kans maakt om succesvol deze wedstrijd te beëindigen. Dit is een geweldige actie van Robin Molen, maar die verliest vol de bal. En dan in de omschakeling, want daar wie Utrecht echt gevaarlijk. Malahi, kinder van Trog, komt eigenlijk 1 op 1 te staan met Sonny Stevens. Maar het schot van de onvaller van FC Utrecht is te slordig. Hij rekt hem echt net lekker. Maar het hier zomaar 1-1 wezen kunnen, want Malahi is voort. Kelvin McIntosh in de achtervolging, maar vergeet het maar. Maar de bal die zielt door de goal van Sonny Stevens. En zo kan Cambuur een beetje de handen dichtknippen. Hier de corner van FC Utrecht wordt uitverdedigen. Weer oppikt terug Molen, Robin Molen, uitermate actief. En die jast hem dan de diepte in. Dan kan de keeper van Utrecht, Maarten Paas, die bal met de holle nog voort koppen. Maar dan is het der Robert Muren die het altijd aan het jagen is. Nou, ik jaag het, de bal voorzet. En dan liekt het dat Giovanni Korte het doelpunt maakt. Maar dat is net weer. Het is Raymond Huizing die het beslissende setje houdt. En daarmee zijn eigen keeper Maarten Paas passeert. Daar is het puntje van de school van Huizing te zien. En hier is het eigenlijk nog wel beter op te zien. Korte zit er dichtbij, maar het is Huizing die het scoort. En daarmee zet hij eigenlijk Cambuur in de zetel. Want dan is het 2-0 voor de Ljouters. Nou ja, dat jou je zelfs net meer uit handen. Maar ik zei het al, FC Utrecht is zo nou en dan best wel gevaarlijk omdat ze rap binnen in de omschakeling. Maar wat ze een hekel aan hebben, dat is het aanjagen. En dat is altijd onder leiding van Robert Muren, die hier echt weer in balbezit komt in de sectiemeter. En dan de boetekant van de peelrekker. En zo hier Cambuur de score wel uitvrijzen kunnen, maar belooft het voorlopig ging in op 2-0. Hier is het prima aanjagen. En dan is het Muren die er nog eens een keer aanjaagt. En dan, prachtig zelfs, met de linker en 1 keer uithelt. Dan FC Utrecht. Ik zei het al, ze kwamen er zo nou en dan wel eens even uit. En dan is ze echt gevaarlijk. Dat heb je vaker met die jongteams. Hier is er balbezit voor Pabai. Die kan die bal aanlezen naar Velanas. Velanas, die liet er kort te stingen. En dan kan hij de bal veromlezen. En dat doet hij heel goed op Pieters. En Pieters die shit. En die scoort. Dat komt benamelijk omdat het zicht van Sonny Stevens totaal ontnaan werd door 2 spelers. Die staan precies in de baan van dat schot. En dat betekent dat de keeper van Cambuur die bal net onkomen zocht. Maar ze kan amper ziek hellen bij Utrecht of hoppakee, daar komt hij weer. En dan is het Muren. Ja, die houdt het oerzicht wel let maar op, want daar komt Calon. En boem, die knalt er maar in. En zij is het 3-1 van Cambuur. En dat is echt de eindstand van deze wedstrijd. Muren in de haatrol en wat houdt hij mooi het oorzicht. En wat leidt hij een pankleer. En dan is der Lietseman Calon die het scoort. Cambuur wint met 3-1 van Jong FC Utrecht. Uit die 3 wedstrijden ben zo'n punten hellen. Een prima resultaat. Ik ben voetbal in Bleeuwen op een heel moeilijk veld. Heel lietsveld, moeilijk veld. Het is een lastige tegenstander. Ja, dat had echt respect voor de jongens. Hè, wat we die in deze 6 dagen. Ja, zo'n dagen. Ja, Jim zei zo'n. Ik denk, ik zei 6. Het is met deze begonnen in Omenji. Maar ja, Jim had gelijk. Maar wat we die is echt heel knap. En dan krijg je die 2 jongteams. En deze ploeg ik een weekend net spelen, waar je in Vreed nog spelen. Dan missen man of 5, 6. Ja, hebben we echt goed in. Dus ik ben super trots op mijn boys. En je hebt het echt die in mijn overtuiging eigenlijk wel. Hè? Want je hem domineert de eerste helft. Hoewel Utrecht, zo nou en dan ze kunnen wel voetballen. Hè? Ze zijn soms rap in omschakeling. Ja, maar dat wist jongen. Dat is op zo'n moeilijk veld. Dan wordt het voetballen, dus het was mis. Maar waar ik zijn over voetballen, dan gaat ik bijna 1 bal erin. Van de tegenpartij. En dat is juist veel ik weg. En dat valt niet laatst niet in. Maar net in voetbalsituaties. En dat is dan ik als voetbal in bloes. Het komt vaak altijd goed. Nou, heer Schouten, de 3-luik zit erop. 7 puntjes. Hoe kijk je erop terug? Met een heel goed gevoel, denk ik. Als je 7 punten haalt uit 3 wedstrijden in 6 dagen of 7 dagen, wat is het? Ja. Dan denk ik dat je het goed gedaan hebt. Dus zeer tevreden. Want dit was ook zo'n slotwedstrijd. Ik kijk naar de omgeving, ik kijk naar de ambiance. Je kijkt eigenlijk overal naar en denk het moet wel weer even uit jezelf komen op zo'n avond. Hè? Ja, maar goed, dat weet je van tevoren. En dat was bij Jong Ajax eigenlijk een beetje hetzelfde. En ik denk dat we dat heel goed gedaan hebben met z'n allen. En tegen Jong Ajax hebben we gevochten met z'n allen en de kans gecreëerd. En vandaag was eigenlijk weer zo'n wedstrijd. Gevochten met ons allen, dat zit er wel in. Hè? Jullie gaan er wel als ploeg staan. Er zijn er een paar niet, er komen er een paar anderen in. En het gaat eigenlijk geruisloos verder. Hè? Ja, die jongens die erin zijn gekomen hebben het echt fantastisch gedaan. En wij weten het hele seizoen al dat we een hele brede selectie hebben, een goede selectie.
En dat laten ze op de training zien. In de 11 tegen 11. En ja, vandaag is het weer laten zien. En ook de jongens die vaker spelen. Ja, gewoon alle complimenten naar het hele team. En dan is dit de stand. Cambuur Bobbeoen met 60 punten uit 24 wedstrijden. De Graafschap 56 uit 24. Almere City 53 maar dan uit 24. Let ik even op NAC Breda. Zit in een goede fase. 50 punten uit 24 wedstrijden. Onderom nog altijd FC Den Bosch met 13 punten. En aan het einde van de trijenlook dus 3 punten voor Cambuur erbij. De bezit 100 punten in 3 wedstrijden. Best genoeg, zou ik zeggen. Dit wie het Cambuursjournaal voor nou. Cambuur speelt het komende snij. De topper is in Almere City in Almere. In Versels ben wij de man die weer maar een nieuw Cambuursjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.